Vrijdags tot 6, de middagshow. Bij ons in de studio Bert Herink. Hallo Bert. Hallo Limburg allemaal. Wat leuk om je te ontmoeten. Leuk om hier te zijn. En wat ben je een duizendpoot? Want ik kan nu wel eventjes je hele oeuvre gaan benoemen. Maar laten we even beginnen bij War of the Worlds. Het fantastische hoorspel wat wij kennen qua stem door Richard Burton. Je toert daarmee langs de theaters, War of the Worlds. Ja. En je doet de Nederlandse tekst tussen de liedjes door. En de liedjes zing je in het Engels. Ja. Met een gelegenheidsband naar de productie van Mike Vullings. Dat is de producent van War of the Worlds. Klopt. Ja, fantastisch. Hoe is dat te combineren? Die Nederlandse tekst tussen de liedjes door en de liedjes Engelstalig gezongen? Dat was best goed te doen eigenlijk. Want de bedoeling was eigenlijk dat ik het live zou inspreken achter een bureau. Ik ben een journalist en dan zit je achter een bureau en dan vertel je het verhaal. Dat was eerst de bedoeling. Maar we hebben er toch voor gekozen om het hele bureau weg te doen. En dan gewoon in te spreken en gewoon het podium leeg te laten. Dat mensen toch meer de fantasie krijgen van... nou, we kunnen het zelf invullen met onze eigen fantasie. En dan krijgen de muzikanten ook meer aandacht. Want het is muzikaal natuurlijk een veel groter spektakel... dan dat het een zangspektakel is. Er komen er een paar liedjes in voor, die doe ik dan. Samen met Nick Holleman. Maar het is in principe een vertel- en een muzikaal verhaal. Een mooie combinatie als je naar het theater gaat om dat mee te maken. We zijn er bijna doorheen, hè, want je bent langs bijna alle theaters geweest. Dus bijna zit de tour erop. Ja, het is vanavond nog in Heerlen dan. En dan Zoetermeer en dan de Nieuwe Luxor. En dan zijn we klaar. En dan is het klaar. Oké. Ja. En dan is Bert werkeloos. Nou, dat zal wel meevallen. Ik denk het niet hoor. Nee, precies. Hey, maar zou je even een klein stukje Richard Burton kunnen doen in het Nederlands? Dat wil ik proberen. Ja? In de laatste jaren van de 19e eeuw had niemand geloofd dat de aarde in de gaten werd gehouden vanuit de tijdloze werelden van de ruimte. Nou ja, enzovoort. Ik kan natuurlijk een uur doorgaan, maar het gaat te veel tijd in. Het zit wel in je kopje natuurlijk, hè? Het zit nog in mijn kop, ja. Fantastisch. Nou, we kennen je al jarenlang als muzikant. Je hebt in Van den Berg gezeten natuurlijk, Vandenberg. Je hebt in Kayak gezeten. Op dit moment ben je al 6 jaar bezig met Jan Akkerman in My Brainbox. Ja. War of the Worlds nu in het theater. Maar er komt alweer een nieuwe theaterproductie aan... naar het verhaal van Wubbel Okkels, hè? Dat klopt. Het heet Save the Earth. En dat is met Jurgen Rijman. Die gaat het presenteren. En ik mag de nieuw gecomponeerde... liedjes gaan zingen. Van de band PB2. Dat is een onbekende band uit Den Haag. Maar die hebben geweldige symfonische rockstukken geschreven daarvoor. Ik hoorde ze en ik denk, ja, daar wil ik aan meewerken. En dat gaat allemaal ook weer langs alle theaters? Dat gaat langs heel veel theaters. We beginnen vanaf 4 juli in het Zuiderstrandtheater in Den Haag. En dan spelen we 3 avonden achter elkaar. En soms, ik geloof de eerste zelfs 2 voorstellingen op 1 dag. Vanaf 4 juli. Over een paar weken, dames en heren, nieuwe productie in het theater. Mijn god. Ja, nee, oké. In de jaren 90 bracht je een paar albums uit... met onder andere Vandenberg vertaald versies, hè, in het Nederlands gedaan. Ja. Als een vogel zo vrij kennen we bijvoorbeeld. Het liedje van de Doobie Brothers, Long Train Running, heb je ooit vertaald. July, daar heb ik je eigenlijk leren kennen. Oude liedje van de Stories, dat was ook meteen een vette top 10 in de 90's, hè? Ja, dat was gelijk raak. En ik kan me herinneren dat Jaap Eggermond daarmee kwam. En de producer en de oude drummer van de Golden Earring. Ja. Die kwam er mee. Ik zeg, Bert, ik heb iets gevonden wat echt geschikt voor jou is. En toen zijn we aan het zoeken gegaan. En toen kwamen we bij die 4 stukken seizoenen terecht. En ja, met het bekende resultaat. Ja. En of dat nog allemaal niet genoeg is, heeft hij ook nog gewoon een nieuwe band daarnaast. Zeg maar, Royal Flush. Ja. Daar ben je de zanger van. Ja. Dat is nou eigenlijk op dit moment gewoon je eigen bandje. Ja, zijn eigen band met allemaal nieuwe mensen erin. En allemaal nieuwe stukken die we samen geschreven hebben. Mijn vrouw en ik schrijven samen die liedjes ervoor. En de rest van de band ook. Dus we doen het allemaal samen. Nou, allemaal nieuwe songs. En echt een beetje een AOR 80's sound. Oh, fantastisch. Maar nieuw. Niks covers, alles nieuw? Nee, alles nieuw. Allemaal nieuwe stukken. En dat schrijf je ook allemaal met je vrouw samen? Ja. En de andere jongens, dat doen we er ook nog maar even bij. Ja, want je vrouw is onmisbaar voor iedereen. Is een vrouw onmisbaar als het je partner is, maar ze doet eigenlijk alles voor je. Want ja, dat klopt. Dit is ook je management, hè? Het is management ook. Het is echt een duizendpoot. Goh, wat leuk, man. Want ik ben blij dat je nou een keer hier te gast hebt. En je moet zoveel kanten belichten, want je doet zo ontzettend veel. Ja, en mag ik vragen, onbescheiden vraag, hoe jong je bent, Bert? Ik ben in januari 65 geworden. Je was met je 15e al druk. Klopt. Wauw. Maar ik heb tussendoor ook gewoon, kon ik mijn geld niet met de muziek verdienen. Dan heb ik gewoon in een fabriek gewerkt, dan lopende band. Ja. Dat heb ik ook nog heel veel jaren gedaan. Ja, wat een energie. Maar dat geeft niks. Nee, dat geeft helemaal niks. Nee. Wat een energie. Ik vind het helemaal geweldig. Ik vind het helemaal top. Ja, dus dat project in het theater komt eraan, Royal Flush. Er is een single van jullie nu uit. Daar komt natuurlijk een plaat van. Wanneer gaat die uitkomen? Die gaat, als het goed is, in november
In de wintermaanden. Die gaat dan in oktober, november gaat die uitkomen. Nou, op het moment dat die er is, dan of je komt langs of hebben je aan de lijn en we gaan hem in ieder geval draaien. Hè? Ja, zeker. Ik ben al toch hier. Gaan we zeker regelen. Ik weet nou waar je zit, dus ik kan zo komen. Ja, precies. Je vindt de weg blindelings. Zo is het. Ja. Ik kom graag in Limburg. Ik vind het mooi hier. We vinden het ook heel leuk dat je hier bent. En fantastisch om je even hier te mogen ontmoeten. Dus ik ga je ontzettend dankjewel zeggen dat je hier was. Ik wens je heel veel succes met alles wat je doet. En laten we afspreken, Bert Hering, dat we contact houden. Ja, zeker. En heel veel goed aan Heerlen en omgeving, want het is heerlijk hier in Limburg. Nou, helemaal top. Dankjewel, Bert. Graag gedaan.